Het tal leden rint al jaren waarom. En dat blijft financieel net zonder gevolgen. De bankclubs die hebben zoveel minder leden, die zitten echt een beetje aan de groen. En dat is jammer. Terwijl het vloeiende grote clubs winnen. En die zijn soms sommigen haast halveerd. En dat is jammer. Dat er minder leden binnen komt nevens de KNSB vooral door de minne winters. Om te de oranier net genoeg op natuurrieden worden koeien, is het enthousiasme van reetrieden aanname. Maar dat is het net alleenig nevens goonrieders. De reden dat de meesten net meer bij de clubs komen, is ik de prijs bij de clubs. Ja, ik neem een voorbeeld, als het een lid is van de club, dan betalen ze een x-bedrag, noem ik 150, 164 euro. En dan mag ze dan een baarzegel hebben bij T11. Dat kost ik gemiddeld van 1 keer in de week een 150, 174 euro. Nou, dat wordt de meesten te duur. Doch zat de KNSB betrouwen in de toekomst. De jongste jeugd zit namelijk heel iets vaker op de redens. Het squalreetrieden op het Jerveen en in Ljouwert zit in de lift. We hebben hier oren bij, er zijn er meer dan 190 mensen eigenlijk op de ijs. En ik schat in dat wij over het hele seizoen al, zeg je, heel 1000 tot 4000 ben. Dat is super. Maar om die baan ook daarna nog beter te houden, is er wat oors nodig. Zodra er ijs is, dan komt het virus wel weer. Dan komt er gesloten mensen op het ijs. Ja, en dat is het allerbelangrijkste. We moeten een dikke winter hebben.